Mooi stukje weer dat, hè? Ja, maak het net uit. Ik weer echt 8 toen die film voor het eerst zag, hè? Maak het net uit. Ik denk, wat gebeurt er daar al je daar beneden? Hè? Ja, Vlodder wie dat, hè? Dat wie in de tijd van Huub Stapel en Dick Maas. Wie kent ze niet? Hè? Wat is er meer? Amsterdam. En hier is nog film, met zo'n lift. Hoe heet die ook alweer? Oh, de lift, oké. Oké, dankjewel. Ik wil er even net opkomen. Maar ja, op een gegeven moment dan ben je wat ouder, hè. En ik mijn CITO-toetsen wat verknald. Maar ja, ik die mijn baas direct net voor, hè. Ik kon altijd machtig goed leren trouwens, hè. Dat moet je net zeggen. Ik kon best leren, hè. Maar ja, toen zei ze me, Emiel, als je nou heel goed in baas doet, hè. Als je nou eens heel goed in baas doet, dan kun je heus wel naar de HAVO. Dus ja, dan ben ik maar naar de MAVO gegaan. Ik denk dat valt me wat beter. Maar ik ging dan naar de MAVO in een grote stad. Dus ja, dat weer heel wat oorzaaks kalm en zwaar, hè. En ik ging dan heel op een fiets heen. Ja, dan weer nog zo'n kilometer fietsen naar Kolm. En ja, dat weer voor u een grote stad. Dat is het ja weer. Maar een centrum en zo. En een winkel. En, maar daar ging ik dus naar de MAVO, maar dan weer alles wat oors. Dat ging alles ging oors daar. We dan voor elk vak gingen we weer een oren-docent. En dan, maar wie erachter kwam, dat de ene docent, die kon de klasse wat beter had als de oren. Er waren mensen, daar kon ze net mee fucken. Hier bijvoorbeeld Eerbe Rabbit. Sommige mensen in de zaal kennen misschien nog wel. Beste fan, ja, maar ja. Hier wat lange foto's en grote eren, dus ja. Nou, had ik hem een keer op 4 oktober weer dat leuk. Dierendag toevallig. Had ik hem een mooie Wiatel cadeau die met een strikje erom. In zijn laad. Ja, dat weet ik goed bedoeld. Maar hij doet het laden en hij zit gelijk mijn kant op, hè. Je had me in de gaten. Nou, ik hoe eerst voor de klas staan, ik hoe naar de directeur, strafrails schreeuwen, fietshangsje, maar hij zegt, Bas, dat weer, don't fuck with hebben, hè. Dan wie is nog een beurt. Want hier zal ik wat toch had ik dan hem goed aanpakken. Nou, dan had de rest ook wel respect. En, ja, dat werken we. Ja, maar die ook nog een geschiedenis. Dus ja, dat was al hartstikke interessant. Dat kun je van eigen. Ja toch? Een keer hier een hele les. Dan gaan we over de Tweede Wereldoorlog. Ja, dat is super interessant. Dus ik leid te slepen met mijn kop op het bankje zo. En hier, Bas, ik schrik wakker. Dat was Heerbe, hè. Die sloeg me zo maar een liniaal op de tafel en die zei, Emiel, wat kun je me vertellen over Anne Frank? En ik zei, ja, wie dat belangrijk man of... Dan bleek dus achteraf dat Anne Frank dat een vrouw was. Ja, nou, ik heb zoiets waarnemen. Misschien dacht nou Anne Frank, maar klaar. Ik kreeg wel straf. Dus, nou ja. Maar ja, wie er echt wel horen. Nou, en dit is sterren weer echt gebeurd. En er zijn misschien mensen in de zaal die dat beamen kennen. Ja, trouwens, de leukste lerares hier we altijd voor biologie trouwens. Dat weer de leukste lerares. Maar we hadden ook een lerares voor Frans. Nou, die kwam de zaal binnen erin en we dachten gelijk, ho, doe best van u. Nou, die hadden dus helemaal kapot maken. En ja. Wij hier ook biologie, maar dat is je pa. Nee. Maar in ieder geval, ik had hem toch even een nummer voor haar maken om het een beetje goed te maken, wist je wel. En die vrouw die heette, ja dat weet ik nog heel ironisch eigenlijk, die heette van Juf Janke.